Het ging heel goed. We hebben heel veel geleerd, want het niveau van Curaçao is best wel hoog. Dus ja, Bonaire heeft een paar keer verloren, maar dat heeft de pret niet mogen drukken, want we zijn een team en eigenlijk elke wedstrijd, daar leren we van. Elke wedstrijd groeien, elke keer ga je kijken van hoe kan ik het beter doen. En we spelen nu ook voornamelijk, zoals je ziet, we hebben een team van verschillende leeftijden. Het maakt eigenlijk niet uit, de jongste is denk ik 14 en de oudste 40. En we spelen nu tegen echt ervaren dames van Curaçao die al heel veel ervaring hebben gehad met internationale wedstrijden. Maar dat maakt niet uit, zo op deze manier leren we. Het was moeilijk, want we hadden geen wissels. Maar we moesten de hele wedstrijd spelen, dus het was op een gegeven moment moeilijk, heel moeilijk. Maar het heeft ons geleerd om door te zetten en niet dus mentaal hoger te denken en zo, om gewoon door te gaan. En nieuwe trucs en zo? Ja, ook nieuwe trucs, want ze spelen een beetje wel, maar we hebben geleerd hoe we tegen die dingen kunnen gaan. Het was een leuke wedstrijd. Ik heb veel geleerd van die grote meisjes van Curaçao. Want we trainen met de jongens van Bonaire gewoon. En ik ben een meisjekeeper en ze schiet niet zo hard op mij. Maar nu op deze wedstrijd, de meisje van Curaçao kwam met alle hardste van hun lichaam zo. En ik heb nu dus ook blauwe plekken en zo te zitten op mijn lichaam. Maar het was wel een leuke weekend, ja. Ja, ze kunnen gewoon langskomen bij het Parc de Loei. Eigenlijk trainen ze elke dag, want het is zwemmen en waterpolo. Dus als je denkt van, ik wil wel waterpolo, maar ik zal eerst eens even leren zwemmen. Dan ga je gewoon eerst meetrainen. Als je daar aankomt, je kan altijd een van ons aanspreken. En als je je echt gaat inschrijven, krijg je een formulier. En even een mooie promotie. Het is ook maar $25 per maand. En je kan 6 dagen in de week trainen. Dus het is niet een super dure sport. En als we bijvoorbeeld naar Curaçao gaan, we zorgen ervoor dat we sponsors zoeken. We zorgen ervoor dat we actief zijn, barbecue. En dat verhoogt ook, maar dat zorgt ook voor de teamspirit. Zo gaan we gewoon met z'n allen zorgen ervoor. We gaan met z'n allen naar Curaçao. Nu dit weekend is ook superleuk. Aruba zou eigenlijk ook komen, maar helaas Insulair. Daardoor zijn ze niet gekomen. Maar we zorgen ervoor dat we gewoon in de Caribiën een beetje bekend worden, zo zeg maar op deze manier. We hebben 4 wedstrijden gespeeld en 4 keer gewonnen, dus kan niet beter. Dat is goed. Wat kunt u vertellen van het systeem van Bonaire? Jullie spelen hier in het zee. Ja, dat was even wennen, want we spelen zelf gewoon in een zwembad. Dus we hadden wel wat last van onze ogen, schuurplekken. Maar het is wel een hele leuke ervaring om dit ook een keer mee te maken. En we zitten toch, we wonen natuurlijk zelf ook op een eiland. Dus we moeten eigenlijk gewoon in de zee spelen, want dat hoort erbij. Ik moet zeggen, we zijn nu voor de eerste keer met het damesteam ook hier. We hebben 1 damesteam op Curaçao, dus het is voor ons ook dat we altijd trainen met de mannen. Dus het is heel leuk om dan ook tegen een damesteam te spelen. En we gaan straks nog even de auto in om het eiland te verkennen. Dus er zijn al een aantal hier geweest die al leuke plekjes kunnen vertellen. Maar er zijn er ook nog een aantal die er nog nooit geweest zijn, dus dat nemen we ook nog even mee dit weekend. Jullie trainen met de mannen op Curaçao. Houden ze op Curaçao ook rekening met jullie? Nou, ik moet zeggen dat valt vies tegen. Nee, we trainen gewoon echt gemixt met de mannen. Dus ook als we een wedstrijdje gaan doen is het gemixt. Dus het is gewoon hard tegen hard. En daar leer je natuurlijk wel het meeste van. Dus, Het is leuk om keeper te staan. Omdat je ziet alles vanaf achter. En dan, je ziet er redelijk jong uit. Hoe oud ben je? 15. En vanaf wanneer speel je waterpolo? Bijna 2 jaar geleden. In januari wordt het 2. Waterpolo is misschien een hele sterke sport. Maar als je geniet, als je traint, dan gaat alles soepel, alles is leuk. Het is geweldig. Dus kom proberen en dan zie je of je het leuk vindt.